Hallo, welkom bij Kikker TV. We zijn in het mooie Belvoort in Sluis, waar vandaag de nieuwe raadsleden worden geïnstalleerd. Wat is hier gebeurd vandaag? Vanavond zijn de nieuwe raadsleden en ook de herkozen raadsleden geïnstalleerd. Zo heet dat met een chic woord, maar dat betekent eigenlijk dat ze zijn toegelaten tot de gemeenteraad, officieel. En wat was uw taak vanavond? Ja, ik mag als voorzitter van de gemeenteraad, ik ben zeg maar in functie gebleven, want ik word niet gekozen. Ik mag de nieuwe leden installeren, dus zorgen dat ze tot de raad mogen toetreden. Er wordt hier ook een eed gehouden, maar wat houdt dat precies in? Ja, de eed of de belofte, dat belooft de raadslid of legt een eed af dat hij geen geschenken zal aannemen en dat hij zijn ambt zal uitoefenen zonder dat hij daar door anderen geld voor krijgt of daarin gestuurd wordt. En hoe vindt u dat u uitgekozen bent? Uitgenodigd in de raad bedoel je vanavond. Ik vond het op een heel constructieve, fijne manier. Het was prettig. Ja. En wat denkt u dat de toekomst brengt? Ik heb al eens 15 jaar in de raad gezeten. Ik ben 4 jaar heb ik gestopt. Ik begin nu opnieuw. En ik heb er heel veel zin in. Ik denk dat er heel veel op ons pad komt. Heel veel wetten gaan gedecentraliseerd worden. Vooral de zorg. En ja, ik zie daar allerlei uitdagingen in. En hoe ziet u de toekomst? Zonnig? Nee hoor. Ja, nou voor mij is dus alles nieuw. Ik volg wel al 4 jaar de gemeente vanuit de fractie. Maar dat is natuurlijk anders dan als je dan hier aan die tafel zit en zelf de vragen moet stellen. Anders, je denkt wel mee, maar een ander formuleert de vragen. Ik vind het spannend, maar ik ben wel heel... Ik vind het goed om erbij betrokken te zijn bij wat er in de gemeente speelt, alle dingen die dus ontwikkeld worden en ja, vol enthousiasme richting toekomst. Leuk, ja. Hoe vindt u dat u gekozen bent? Nou, ik vind het gewoon super. Ik had heel lang mijn twijfels of ik het wel zou doen. Uiteindelijk heb ik het toch gedaan en nou, ik heb in Sluis superveel stemmen binnengehaald. Ik ben hartstikke blij. U heeft er geen spijt van? Tot nu toe nog niet, maar ik heb ook nog niks gedaan. Hè. En hoe ziet u de toekomst in? Nou, ik denk op het moment is het in gemeente Sluis heel rustig. Ik denk dat een van de taken van de nieuwe raad is om de financiële positie nog beter te maken. En daar gaan we heel hard aan werken. En wat is uw rol in de komende 4 jaar? Momenteel ben ik vanavond geïnstalleerd als fractievoorzitter van het CDA. En als grootste partij ben ik ook inderdaad leidend in het coalitieonderhandelingen. Vanavond zijn 19 raadsleden geïnstalleerd van 8 partijen. En nu moeten we kijken of we vanuit die 8 partijen een meerderheid kunnen vormen. Die vervolgens inderdaad dan een college vormen. Die dan in feite het dagelijks bestuur van de gemeente Sluis gaan vormen. En hoe ziet u de toekomst in? Nou ja, ik hoop natuurlijk dat die coalitieonderhandelingen dat die goed verlopen. Dat wij als grootste partij ook een positie krijgen in het nieuwe college. Ja, en dan maak ik inderdaad de stap van de plaats als fractievoorzitter van het CDA in de raad. Ga ik naar de tafel achter het college als wethouder. Zoals de afgelopen 4 jaar ik die functie heb uitgeoefend. De raadsleden hebben allemaal een eed afgelegd. Ze zitten vol goede ideeën en zijn klaar voor een nieuwe start. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.